Nederland heeft een parlementaire democratie. We kiezen elke 4 jaar onze volksvertegenwoordigers die geacht worden om in het parlement tijdens debatten met goede argumenten onze standpunten te verdedigen. De politieke elite vindt dat maar niks. Zij vormen liever een kabinet met vriendjes, zodat ze als meerderheid kunnen blijven doen wat ze willen. Maar als die vriendjes elkaar toch niet zo lief vinden, dan loopt de hele formatie vast. Vroeger, als je niet met het ene jongetje wilde spelen, dan kreeg je gewoon een draai in je oren. Het maakte niet uit hoe erg hij stonk, je was tot elkaar veroordeeld. Toch zijn er altijd pestkoppen die anderen buitensluiten. Zij worden zo verteerd door haat dat het ze niks interesseert dat ze zelfs hun eigen omgeving kapot maken. Iets dergelijks gebeurde er rond de formatie van het kabinet Rutte 3. Eigenlijk draait alles om Geert Wilders. De formatie gaat over immigratie. De VVD vindt dat de PVV 1,3 miljoen moslims uitsluit, dus sluit de VVD 1,3 miljoen PVV'ers uit. Nogal hypocriet. Ze kronkelen en wringen zich in allerlei bochten om maar niet met Geert Wilders te hoeven regeren. De VVD regeert liever met links. Ik presenteer 5 mogelijke oplossingen. 1. Democratie. Dat kinderachtige gedoe moet maar eens afgelopen zijn. Het volk heeft zijn volksvertegenwoordigers gekozen. Zij moeten het volk vertegenwoordigen en niet zichzelf. De democratie en het landsbelang moeten leidend zijn. Niet de vriendjespolitiek, de subjectiviteit of de emoties van een stelletje machtelustelingen. Maak het objectief, los van meningen. De grootste partij moet regeren, samen met de tweede, de derde en eventueel de vierde partij. Kom niet met de smoes dat totaal verschillende partijen niet met elkaar kunnen regeren. De democratie heeft gekozen. Bovendien wordt de VVD vaak als rechtse partij gezien, terwijl zij liever met links regeren. 2. Referendum. Een andere simpele oplossing is alle mogelijke coalities op een stembiljet te zetten. Dus ook alle coalities waaraan de PVV meedoet. Vervolgens kunnen we een referendum houden. Gewoon democratisch. De meeste stemmen gelden. De uitslag moet geaccepteerd worden. Of vinden die kleuters in Den Haag dat soms te eng? 3. Stemmen per onderwerp. Politieke partijen hebben hele uitgebreide partijprogramma's. Daar zijn we het nooit 100% mee eens. Toch moeten we altijd kiezen voor een volledig programma. Na de verkiezingen proberen politici tot overeenstemming te komen op basis van algemene stellingen. Dat is nog moeilijker. Is het geen idee om per onderwerp te stemmen? Gewoon per onderwerp een minister kiezen. Zo kan je voor immigratie een minister kiezen van de ene partij, terwijl je voor economie en onderwijs ministers kiest van de andere partijen. Na de verkiezingen is de macht dan al meteen verdeeld. Daar hoeven we dan niet langer over te bakkeleien. 4. Het debat. Het belangrijkste nadeel van het vormen van een kabinet is dat alle politieke debatten waardeloos worden. Ze hebben namelijk altijd de meerderheid en kunnen het debat gewoon negeren. Daarna stemmen ze wat ze willen. Ik wil dat veranderen. Vergeet die verkiezingen elke 4 jaar. Ik wil dat mensen altijd hun stem kunnen wijzigen. Real time, dus ook tijdens debatten. En dan wordt het interessant. Want als politici onzin praten, dan verliezen ze stemmen en hebben ze na het debat geen zetels meer. Ze zullen dus altijd met goede argumenten en goed beleid moeten komen om hun stemmen te behouden. Dat zal ze motiveren hun werk goed te doen. 5. Ieder voor zich. De beste manier om politici de consequenties van hun beleid te laten zien is een wet die hun macht beperkt tot hun eigen achterban. Ik wil dat politici die de belastingen willen verhogen dat alleen maar kunnen doen voor de mensen die op hen gestemd hebben. Ik wil dat politici die ons land willen weggeven ten behoeve van de massa-immigratie dat alleen maar kunnen doen in de huizen van hun eigen supporters. Want het is heel makkelijk om een grote mond te hebben over andermans geld en leven. Maar als ze alleen maar hun eigen achterban kunnen raken, dan zullen ze dieper moeten nadenken. Want als ze meer willen, dan zullen ze moeten overleggen. Dan zullen ze moeten onderhandelen. Maar wel op basis van argumenten en niet op basis van macht. Objectieve regels en sancties zijn noodzakelijk om de politiek eerlijker en transparanter te maken. Wie een te vormen kabinet dwarsboomt of laat mislukken, mag de komende 12 jaar niet meer regeren. Kan de grootste partij geen kabinet vormen, dan moet de tweede partij de kans krijgen. De zetels van de partijen die niet mee wilden doen, worden dan van het totaal afgetrokken. Er ontstaat dan een eerlijke kans voor de tweede partij, omdat er voor een meerderheid minder zetels nodig zijn. Tijdens de formatie wordt er niet geregeerd, dus hoeven ze ook geen salaris. Gaan we werken zonder kabinet, dan moeten er straffen komen als afspraken niet worden nagekomen. Macht moet beperkt worden tot de mensen die ook echt voor de betreffende politici hebben gestemd. Er moeten concrete regels komen voor politieke debatten met betrekking tot spreektijd, objectieve antwoorden en afrekenbare resultaten. Deze opsomming is zeker niet volledig. Een zeer interessant onderwerp dat verder uitgediept moet worden. Nederland is een bureaucratisch land, vol met ambtenarij. Letterlijk alles is geregeld in deze socialistische heilstaat. Maar als het om de macht en het verdelen van honderden miljarden gaat, is er opeens niks meer geregeld. Er heerst chaos en anarchie. Zielige democraten en liberalen proberen de dictator uit te hangen terwijl ons land in brand staat. Dit kunnen we alleen maar oplossen met objectieve regels, desnoods met een zakenkabinet, los van politieke dogma's. Maar het is van de zotte dat de politiek op het hoogste niveau zich gedraagt als een kleuterklas.